Welkom dames en heren bij weer een nieuwe aflevering van De Passie Van. In dit programma laten we u gewone mensen zien. Gewone mensen met een bijzondere hobby of die een speciaal of apart beroep hebben. Kleurrijke mensen of juist de vrijwilliger achter de schermen bij de vereniging. Geniet van deze aflevering en bedenk, het kan zomaar uw buurman of buurvrouw zijn. Blijf dus kijken. Ja, ik ben Els Basten en ik werk als animal communicator en healer. Ik communiceer met dieren, ik geef dieren healings. Ik vraag wat er met dieren aan de hand is. Ik vraag het aan het dier zelf. En ook door het lichaam te scannen, energetisch, dus door te voelen en door te zien en door te horen ook, kan ik kijken waar de blokkades zitten, wat er aan de hand is. En dat geeft heel veel inzicht. Ik ben erachter gekomen dat ik met dieren communiceer door mijn eigen hond, mijn vorige hond, Noah, een golden retriever. En met Sam communiceer ik ook. Ook toen ik hem heb overgenomen van iemand, heb ik eerst met hem op afstand gepraat. Om te kijken of we bij elkaar zouden passen en of Sam gezond was en of ik nog iets voor hem kon betekenen. En tussendoor zijn we natuurlijk ook regelmatig met elkaar aan het kletsen. En dat is ook heel bijzonder, ook dat ik hem kan helpen op momenten dat hij zich minder goed voelt. En dat je er zoveel voor je hond kunt zijn die jou ook zoveel geeft. Want hij geeft gewoon echt heel veel liefde en heel veel warmte. En dat is gewoon heel fijn, die wisselwerking zo tussen ons. Hè? Ja. Regelmatig breng ik ook even alle energiebanen bij Sam in balans. Om er eventjes te resetten, zeg maar, weer op te laden, in balans te brengen. En als hij af en toe wat last heeft van zijn maag, dan kan ik hem daar ook wat ondersteuning voor bieden. Als ik met een dier werk, maak ik contact meestal via een foto, zodat het dier ook lekker thuis kan zijn in zijn eigen omgeving en het meeste ontspannen. Ik vraag dan ook aan het dier of ik contact mag maken, of hij met mij wil praten. En de meeste dieren vinden dat heel erg fijn. Wat ik ga doen is het lichaam scannen om te kijken waar er ergens een blokkade zit. En waar het dier last van heeft en waar het vandaan komt. En ik stel de vragen die de baasjes over het dier aan mij gevraagd hebben. Wat er aan de hand is en hoe een dier zich voelt. En of die gelukkig is bij de mensen waar die woont. En daar krijg ik meestal antwoord op. Ik behandel diverse dieren, katten, honden, paarden. Dat zijn eigenlijk de 3 die ik het meeste behandel. En op zich maakt het niet uit wat voor soort dier met wat voor soort dier ik communiceer. Het gaat vooral echt om de energie van het dier en niet om de soort. Of het een kat of hond is of zo. Het is echt mijn passie om met dieren te werken, omdat de energie die een dier heeft, dat onvoorwaardelijk liefhebben, ik vind dat zo bijzonder. En ik voel het ook echt een beetje als mijn missie om dit werk te doen, om dieren ook om dieren te helpen en om mensen te helpen beter een dier te begrijpen. En ik doe dat gewoon met heel veel overgave en liefde, omdat het gewoon zo bijzonder voelt en heel liefdevol. En dat. Wat ik vaak doe is 1 hand bij het hoofd houden en 1 hand hier. En dan laat ik dus ook de energie stromen van het hoofd naar het begin van de staart.
En op die manier kun je ook de energie weer in balans brengen. Een dier kan daar soms in het begin onrustig op reageren. Dat het echt geprikkeld wordt. Maar uiteindelijk zul je merken dat ze daar echt rustiger van worden. En zich ook heel goed bij voelen. Sammy. Kom eens lekker liggen. Kom eens lekker liggen. Ja, zo fijn. Zo fijn. Je komt natuurlijk wel eens mensen tegen die er heel hard om beginnen te lachen. En ik kan er alleen maar heel veel compassie voor voelen, omdat als je het niet begrijpt en als je het zelf niet meemaakt, is het gewoon heel moeilijk om te begrijpen dat dit kan. En ik kon het eerst zelf ook niet en ik ben zelf ook vrij nuchter. Dus ik vind het ook helemaal niet raar als mensen het niet geloven of niet begrijpen. Je moet het echt meemaken en ervaren ook met je eigen dier. En dan weet je pas wat het echt kan betekenen voor een dier. Dat het echt daar rustiger van kan worden en zich beter kan voelen. En dat je echt meer duidelijkheid krijgt. En ik denk dat dat wel heel veel waard is voor de band ook tussen het baasje en het dier. Naast met honden werk ik ook met paarden. Paarden zijn gewoon ook ontzettend gevoelig en heel erg lief. Wat ik vaak doe is ook de energie in balans brengen. En kijken of er storingen zitten in de energiebanen of in de organen. En kom eens, kom eens. Soms is het als ik een dier aanraak, is het te veel. Komt het te dichtbij, is het te sterk. Dus vaak hou ik ook iets meer mijn hand erboven. En dat vinden ze dan prettiger aanvoelen. Goed zo. Lekker. Lekker. Af en toe als ik ergens wat spanning voel, masseer ik dat deel ook. En dan zie ik het ook echt, als ik hier bijvoorbeeld dan een bepaalde spanning zie en ik masseer dat of behandel dat, zie ik het ook weer doorstromen en dan wordt het losgelaten. Zo kun je zeg maar het hele lichaam langslopen om te kijken wat waar zit. Of je kunt het grotere geheel pakken en kijken hoe het allemaal in elkaar zit. Nou, vorige keer dat ik hier was, zijn we de hele stal doorgelopen. Echt, ik weet niet hoeveel paarden er staan, 80 of zo. En van een aantal ook foto's gemaakt. En op dat moment ben ik ook helemaal aan het knuffelen met die paarden en doen. En op het moment dat ik thuis kwam, gebeurde er dus heel veel dat in één keer een aantal van die paarden begonnen te praten van ik heb dit of ik heb dit of ik heb dit nodig. Dus dat was wel heel bijzonder. Ik moet me er echt voor openstellen om het te horen. Het is niet dat nu iedereen maar zit te kwebbelen van oh ik wil dit, ik wil dat. Maar dat kwam dus daarna, toen ik ook weer thuis was en even uit de energie van allemaal, omdat het dan gewoon te druk is. Bedankt voor het kijken naar deze aflevering van De Passie Van. Kent u ook iemand in uw omgeving die een passie heeft? Een verzamelaar, een knutselaar, een natuurfreak, een kunstenaar of iemand die zijn werk als passie heeft? Geef deze persoon dan op aan de redactie van Pil en Maas TV of Weekblad Pil en Maas.